Je kent deze jongen misschien nog wel, Pieter van der Skoot. In 2011 maken we een paar dagen voor de Freule een reportage en gebeurde dit. Bij de reportage wat er een soort oersprutsen in de keert verhaalt. Gewoon sprutsen in columns bij geleaks oer een vreemde reportage. En zelfs de verslagjouwer, we nemen hem via net bij namen, wat even ompakt. Oren sprutsen nu schande van het gedrag van de keertje zelfs. Maar Pieter van der Skoot had er van leerd. En dat is dan weer het mooie van de sport. Hij had al 2 keer een haardklasse partij keert en dat het dus als keerster hartstikke goed. Hij had talent. En ik op dit NK, hoe leven ze de eerste omloop. Hij is nog maar even een extra trainen. Ja, hè? Dat kan niet. Ja, ik spaar hem hier voor zijn team. Dat is tactisch. Dit wie kiele nog uiteindelijk. Ja, in het begin ben je net zo scherp, maar uiteindelijk pakt het goed uit, hè? Hoe is Marty? Voor mij is het best. Ja? Ja, wat denk ik? Ja, nee, maar mij is het goed. Mooi. Want ik denk, ja, we maken hier even een soort van revival van, maar duur wordt. Ja. Het is een periode verlien. Hoe is je op die situatie toen we waarom? Ja, schaamt, hè? Dat is net best van mezelf, toch? Ja, zoals dat zag? Ja, wat er in Friends gebeurt. Ja. Ja, nee, dat is, het moet eigenlijk net kennen natuurlijk, maar ja. Als dan die hele situatie zou weer waarom Jos? Als dan ik van leert, hoe werkt het dat dan? Ja, daar heb ik zeker van leerd. Zodat die wijze er nooit pakt, ik goed uit en ik ben nou een stuk rustiger, dus ik heb ervan leerd. Is het echt een stuk rustiger geworden? Ja, als ik terecht verlies, dan is het oké. Maar als ik onterecht verlies, ja, dan kan ik nog steeds boos worden. Maar ja, het is... kan maar soms gebeuren toch, een boos worden. Dat kan soms. Gaat dus nou goed, want dan zit ik al zo nou dan in de haarklasse. Ja, klopt. Ik heb 2 keer mooi die, van de wegen die regen gepakt en peperietjes en koek 2 keer mooi dan, ja. Ja, wat liet je Hannesjen, wat, ze shot er al dik uit inderdaad, dat kan gebeuren. Nee, dat die met EK gebeurt, jongen. Dat is, dat vond ik in de morgen om toen ik verleden, maar ja. Oh, wat sloegen ze in de morgen, want toen verleidest? Ja, we stonden in de finale met EK muurkaatsen. Ja, in België. Ja, klopt. En eerst zette hij in de woens, waren verleden. Ja, we waren volle bed en ja, dan verlies aan toen. Die ik dat gewoon. Uiteindelijk gaan ze er in de derde omloop uit in Sint-Anne, een van de grote favorieten. De eerste finalist komt uit de wedstrijd tussen Sint-Japik en Tjemerum. Na 4 vormen voor van Tjemerum wordt het uiteindelijk toch nog 4 wezen gelijk en zelfs 6 gelijk. De opslag is hier van Arnold Zielstra van Tjemerum. Maar de boppenslag is Rick van Bouke Triemstra. En dus is de eerste finalist bekend en dat is Sint-Japik. Hendrik Koortstra. 4 gelijk, 6 voor jou erachter. En de krapper. Die bal gaat kweer. Hij zegt hem al naar de boppelin gaan, Sjoerd de Jong. Maar dat gaat er net. Mist de kans op die net al de grote keerts. En dus alles onder hang alweer in de tweede finale. 4 gelijk, 6 gelijk. Wat doet de coach? Hendrik Koortstra, 4 gelijk, 6 gelijk. Bal komt voorin en die is te 4 voor. En dus gaat het parcours van Sint-Anne op een beetje lullige wijze. Zijn mooi uiteindelijk wil ze toch naar de finale. Sjoerd de Jong keer voor de 3e keer achter elkaar de Jong Nederland partij winnen. 3 keer van Sint-Anne. Vrienden misschien dezelfde maten. Dat kan hij dus nou weer aan. De bal komt voorin, maar er komt nog een keer te lissen. En dus is het nog net dien en krijgt Sint-Japik nog een kansje. Bouke Triemstra. Het broeken van Teke Triemstra, die al meerdere keren de PC woon had. Safire zijn er net. Nou nog in de race om die Jong Nederland partij. Komt Farien bij Sjoerd de Jong. Die komt net onder die dikke kans. En dus wordt het 6 gelijk. In de hele finale kwamen ze weer om van 4 voor me in. Wat kunnen ze nou? Ze staan op het D, maar kunnen toch nog een bordje pakken. Bouke Triemstra komt voorin bij Sjoerd de Jong. Slaat hem richting de boppen, maar Gitti krijgt net. Wordt hij nog keert of net? Ja, krijgt nog keert op Poortstra. En dus sluit er een dikke keert te richten van de boppen. Sjoerd de Jong, net al maatje. Maar die dikke keert, per meter van de boppeline, komt. Krijgt boeten. Dus is het nog net hoe. Leeft Sint-Japik nog en wordt het 4 voor me. Het wordt 4 voor me en 6 gelijk. En Sint-Anne in het wen het armaatje. Het wordt zelfs 4 om het draaien. En dat is nou ik weer de staan. En het is weer 6 gelijk. Bouke Triemstra op die staan. Triemstra brengt de bal naar het perk daar voorin bij Sjoerd de Jong. Die gaat net richting de boppen, zeker net. Het wordt een net al te grote keerts.
de vierde keer al dat het parcours van Sint-Japik op de eerste zit. En dat zit aan het dus al in 4 van betreien. Maar wel 6 gelijk en net een al te dikke kist. Dus voor Sint-Anne. Sjoerd de Jong. Bal voorin bij Postra. En die bal gaat kweer. Ja, dan komen ze heel fier en heel dichtbij Sint-Japik. Maar dichterbij dan dit komen ze net. En dus gaat de winst naar Sint-Anne. En is daar de tweede overwinning van dit parcours. En het derde achter elkaar al van Sint-Anne en van Sjoerd de Jong. Ja, 3 keer achter de Jong Nederland woont. En nou ja, ik mooi nog 2 keer mooi ervan, dus wie weet. Ik kies het record bereiken, want er zijn 2 die voor jou een keer wonen. Dus dat zou wel aardig wezen, toch? Is dat nog een aardig ietsje? De mogelijkheid is er nog, ja, dan mag het elke keer lukken. Hè? Dus we zien het wel. Maar ik dacht op een gegeven moment, nou dit is clear, deze wedstrijd. Waarom is het nog zo spannend? Hoe kon dat? Ja, nou ja, ik wie de concentratie wat kwijt en ik wie wat wurg. Nou, en dan telt het zich op en nou ja, dan breng ik Helber Gun eerst in de partij. En dan 2 keer, nou ja, dan wordt het even, nou, dan wordt het mentaal even wat minder. Hè? Dan maak je het uitmaatje om het echt de klap. Hè? Ja, dat is nou gelukkig gelukt, maar ja, ik vind hem wel even dreig. Nee, maar nog niet één keer de titel is weer binnen. Ja, zeker weten. Ja. Ik ben hartstikke blij natuurlijk. Ja, een jonge feest vieren. Nou. Ja, dankjewel.